Goeiedag iedereen te Hulst op deze nieuwe dronevlucht hier aan de exit van Hulst op 3 kilometer van de Belgische grens. Ja, ik gebruik ook wel de drone regelmatig voor observaties. Dus tijdens mijn fietstochten, waar er iets afgesloten is of eventueel dus uit nieuwsgierigheid, is het ideaal om zaken, locaties te observeren. Dus momenteel ga ik nu in de richting van de Molenstraat. Er zijn natuurlijk werkzaamheden aan de N290, meer bepaald daar aan de Gentse Vaart. En aan de Molenstraat dus de aanleg van het nieuwe rondpunt. Allee, meer bepaald rondpunt, de veranderingen. Hè. Er komt ook een fietspad aan beide zijden, dus momenteel aan de linkerkant. En dan verder komt er dus ook een fietspad aan de rechterkant, maar dat wordt momenteel gebruikt voor de voertuigen. Dus hier de vernieuwing. Ja, het is ook wel een drukke baan, want het is feitelijk ja, de in- en uitgang om Hulst binnen te rijden. Meer bepaald ook voor de grens, ook voor de E34 vanaf het grenspunt heb je nog iets van 2 kilometer. Kan je dus direct vertrekken naar Antwerpen of de richting op van Zalzaten en Brugge. Zo, daar heb ik even het grenspunt in beeld. Zie. Even kijken hier.